Dit is Verkiezingslink, een serie programma's bij Link met lokale kandidaten voor de waterschappen en de provinciale staten. Mijn naam is Dick Boschieter en mijn gast voor dit interview is Bas van der Linden, nummer 9 op de CDA-kandidatenlijst voor de provincie Zuid-Holland. Bas, welkom in en bij dit interview bij Link. Jij staat op nummer 9 voor het CDA. Kun je me in ieder geval allereerst een beetje iets van je achtergrond vertellen? Wat doe je in het dagelijks leven? En daarnaast de vraag van waarom heb je je kandidaat gesteld voor het CDA voor deze verkiezingen? Ik ben begonnen in Brielen in 1982 als dierarts in de praktijk. En door een ongelukje ben ik in 1999 omgeswitcht naar de landelijke overheid. En sinds die tijd werk ik bij een uitvoeringsorganisatie wat nu de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit heet. En nog afgezien van het inhoudelijke van het werk is het ook nog zit er ook een behoorlijke politieke component aan. Ja. Dus ja. Daar is ook wel een raakvlak. Ja. Maar in ieder geval, dat is een beetje je achtergrond. En wat doe je op dit moment? Ben je nu, was je al landelijk of lokaal actief in de politiek? Nou, ik heb 12,5 jaar in de gemeenteraad van Brielen gezeten. Ja. Tot 1 januari van dit jaar. En voor het CDA. En in die periode heb ik ook geprobeerd om 2 keer per jaar, coronatijd uitgezonderd, een overleg te organiseren tussen de provinciale statenleden en de waterschappen. Omdat ik die verbinding tussen Den Haag, de provinciale staten, het waterschap en de gemeentes belangrijk vind. Nou weten we natuurlijk dat de provincie Zuid-Holland een provincie is die, laat ik maar zo zeggen, ook behoorlijk belangrijke besluiten neemt voor dit gebied. Woningbouw kunnen we natuurlijk zien, windmolens, daar komen we straks ongetwijfeld nog wel even op. Als je nou eens kijkt naar het programma voor het CDA voor de verkiezingen voor de provinciale staten. Wat is nou voor jou echt een belangrijk punt of het belangrijkste punt waar jij je ook sterk voor zou willen maken? Je noemt al woningbouw, dat is een hele belangrijke. Maar daarbij is voor mij heel belangrijk de ontsluiting. Zowel van nieuwe wijken, de infrastructuur moet eerst op orde zijn, vind ik, voordat je kan gaan bouwen. Ja. En niet dat je mensen een huis laat kopen en ze vervolgens in de file laat staan. Daarbij is natuurlijk ook voor dit gebied van belang dat er eens een keer een afstemming komt voor de openingstijden van de bruggen bijvoorbeeld. Ook in het kader van de verkeersontsluiting. Ja. Dat zijn een paar van die speerpunten waar ik van zeg van nou, dat is voor het CDA heel belangrijk. Heel belangrijk. Kun je nog eens belang aangeven voor dit gebied van die aanleg van de A4 Zuid? Wat er nu al dreigt te gebeuren bij het onderhoud van de Heinenoordtunnel of van de Haringvlietbrug. Zie je dus dat de mensen eigenlijk al niet meer weg kunnen. Daarbij is nog zo dat er in de planning zit de verbreding van de N57. Maar die is er nog niet. En dat is nou precies wat ik bedoel met de goede afstemming van infrastructuur tussen de verschillende bestuurslagen. Zodat je echt de eerste dingen die belangrijk zijn eerst doet. En dan pas gaat werken aan de andere dingen. Ja. Daarmee zouden we dus ook files kunnen vermijden op die A15. Dat is eigenlijk wat je ook zegt. Toch een beetje richting stikstofdossier en naar de boeren. Wat mij in ieder geval heel erg opviel, en ik begrijp dat ook wel, dat is dat het CDA behoorlijk veel aandacht besteedt in het verkiezingsprogramma aan de boeren. Dat is natuurlijk toch van oudsher een groep die op het CDA stemt. Geef nog eens het belang voor het CDA aan dat zij hechten aan goede maatregelen, stikstofmaatregelen en andere milieumaatregelen voor de boeren. Nou, laat ik als eerste zeggen dat het stikstofprobleem is niet alleen een probleem van de boeren. Het is een probleem van ons allemaal. En zeker in Zuid-Holland zien we dus dat zowel de industrie als het verkeer substantiële bijdrage levert aan stikstofuitstoot. En daar is eigenlijk heel weinig belangstelling voor. En er wordt alleen maar toegespitst op de boeren. Daarmee wil ik niet ontkennen dat er wat moet gebeuren. Elders in het land zie ik echt ook problemen met natuurgebieden ontstaan. Ja. En ik heb ook in mijn praktijkjaren, toen ik nog bij heel veel boeren hier op het eiland op het erf kwam, ook al vaker gezegd, eigenlijk is het een klein beetje een krom systeem. Natuurlijk zijn we heel goed als Nederland op agrarisch gebied in het goed produceren, efficiënt produceren. Maar wat we doen is heel veel voer importeren, heel veel vlees en melk exporteren en we blijven met de mest zitten. Dan moet je van 2-1, of je gaat zeggen, we gaan een ander verdienmodel voor die boer creëren. Of we gaan kijken of we die mest op een andere manier kunnen gaan benutten. En zodanig ook dat ze minder stikstof uitstoten. Nou, dat kost allemaal tijd. En laten we wel wezen, zo'n boer investeert niet voor 5 jaar. Die investeert voor 10, 20 jaar. En
die moeten we ook de tijd geven om dat te kunnen doen. En die moeten daar ook bij geholpen worden. En bovendien, die boeren dragen ook bij aan de leefbaarheid van het platteland. Ja. En daar hebben we hier op Voorne Putten toch wel heel veel mee te maken. Met name in alle kleinere kennen. Ik denk helder verhaal. Als het gaat om de energietransitie en de maatregelen om te zorgen om vooral groene energie te gaan gebruiken. Speelt natuurlijk het windmolendossier op dit eiland een heel grote rol. Zowel in Nissewaard, maar ook in Voorne aan Zee. Hoe zit jij daar nu straks vanuit, stel dat je in Provinciale Staten komt, met je provinciale pet in? Is dat niet lastig? Of, Kijk, er is natuurlijk al een aanwijzing geweest vanuit het verleden. Daar hebben we als gemeente mee te dealen gehad. En dat is, vind ik, in de gemeenteraadsverkiezingen een onvoldoende belicht geweest. Wat ik zie als provincie, kan je natuurlijk wel een aanwijzing geven, maar je moet ook zorgen dat er draagvlak is. Ja. En je moet ook die gemeentes helpen om dat voor elkaar te krijgen. Dan kan je zeggen, we moeten geen windmolens zo vlak bij huizen bouwen. Ik zie het als een tijdelijke oplossing. En in de gemeenteraad heb ik ook al gezegd, daar moeten we heel veel randvoorwaarden aan verbinden. Ja. Met name als je kijkt naar het geluid, dan moet je kijken, wie heeft er last van, bij welke windrichtingen. En er zijn nu al moderne technieken om die windmolen dan stil te zetten. Ja. Slagschaduw in omdito. Op het moment dat er een lage zonstand is met een lange slagschaduw, dan kan je op dat moment die windmolens gewoon stilzetten. En dat wilden we proberen te doen in Brielen. En dat soort feiten, de gemeenteraad is toen nog zelfs in Zeewolde geweest om zich te informeren. Dat soort feiten zijn volkomen onderbelicht gebleven tijdens de verkiezingscampagne. En natuurlijk wil niemand die dingen in zijn achtertuin. Maar we moeten wel wat, willen we straks avonds nog een lampje aan hebben en een koelkast aan hebben. Hoe zit het CDA in de provincie straks in de woningbouwprogramma's? Want wat wij, laat ik maar zo zeggen, wij zeg ik dan maar even omdat ik ook hier woon. Wat we hebben gezien is dat in de afgelopen periode de provincie nog wel eens dwars is gaan liggen voor de woningbouwplannen van dit gebied. Hoe zit jij daar als CDA-kandidaat straks in? Nou, ik niet alleen als CDA-kandidaat, maar ook in het verkiezingsprogramma van CDA staat ook. Dat wij ook af willen stappen van het verbod op bouwen in kleine kernen. Buiten de contouren van die kern. We willen die kleine kernen leefbaar houden door ook aan de randen van die kleine kernen woningbouw toe te staan. En natuurlijk wel onder voorwaarden, want je kan niet bijvoorbeeld in een natuurgebied in één keer gaan bouwen. Dat staat ook in ons programma. Maar je zal wel iets moeten gaan doen. En je kan ook, er zijn ook mensen die zeggen de open polders moet je open houden. Maar ja, we willen wel allemaal een huis hebben. En misschien moeten we ook wel eens over nagedenken om iets kleiner te gaan bouwen. Hoeven we ook minder te stoken. En er is ook behoefte aan kleinere woningen. Maar goed, de inpasbaarheid in het landschap is wat CDA betreft, als het op een goede manier gebeurt, wel te bespreken. Hè? Bespreekbaar. Zeker, zeker. Ja, we hebben eigenlijk al drie belangrijke punten behandeld. Hè? Het verkeer, vervoer, de woningbouw en de energietransitie in de boeren. Is er nou wat jou betreft iets waarvan je zegt, daar wil ik me nou specifiek in de provincie straks voor sterk maken? Of? Een ander puntje, als je iets anders wil, dan ook nog, is bijvoorbeeld de spoedeisende eerste hulp. Ja. Dirksland, daar hebben wij ook een mail voor gestuurd naar de Tweede Kamerfractie. Van jongens, doe er iets aan. Dit kan echt niet het plan wat de minister voor had liggen afgelopen najaar. Dat heeft de Kamerfractie opgepakt en die is daar inderdaad op gaan acteren. Dus we willen in ieder geval Dirksland openhouden. Maar daarnaast willen we ook graag, gezien de grootte van dit gebied, ook een spoedeisende eerste hulp in Spijkenisse terugkrijgen. Het zijn wel inderdaad hele belangrijke items en dingen die inderdaad, nou ja, wat je ook zegt, landelijk moeten worden opgelost. Hoewel natuurlijk de provincie en de gemeente daarin ook een grote rol spelen. Ik heb het idee dat we toch redelijk door de onderwerpen die met name van belang zijn voor dit gebied wel heen zijn gegaan. Aan jou nog 1 minuut de tijd om jouzelf te verkopen als kandidaat. En dan hebben we het wellicht over dingen waarvan jij zegt, oh, die ben ik nog vergeten of daar kan ik nog even op wijzen. Ja, nou, verkopen als kandidaat heb ik altijd een klein beetje aan. Maar goed, wat ik ook de afgelopen jaren in Brielen heb laten zien, is dat ik me echt wil inzetten voor de mensen in het gebied. En het gaat mij niet zozeer om de stenen, het gaat echt om de mensen erachter. En de mensen kunnen ook altijd bij mij terecht met vragen. Ik heb me ook ingezet voor mensen die knel kwamen te zitten tussen de overheid en de verschillende bestuurslagen. Dan heb ik gewoon gesprekken gearrangeerd, ook met de wethouders en de ambtenaren. Want ik vind dat dat echt niet kan, zo'n toezicht of zo'n toeslagenaffaire.
Daar gaan mijn haren recht van overeen staan. Want dat kan ik echt niet uitstaan, dat soort dingen. Dus beter contact tussen de verschillende bestuur en de ambtenaren en de besturen onderling. Ja, precies. En bestuurders moeten zich goed van bewust zijn dat ze het publiek belang moeten dienen. Ja. En niet andersom. Kijk, dat is een hele mooie afsluiter van dit interview, Bas. Ik vond het prachtig dat jij iets te veel zeggen. Maar in ieder geval bedankt voor je aanwezigheid hier. En ik wens je heel veel succes bij de verkiezingen op 15 maart.